Goeie allereerst en van harte welkom bij RTV NOF. Welkom bij deze tjerketjenst op deze snijnte mannen. En noffelijk dat je alweer mij uw meisje op kanaal 20 via Kabel Noord. Maar ook via onze livestreams op YouTube en op Facebook. En ook aan alle harkes via RTV NOF op de radio. Fijn dat je van de morgen weer bij u binnen. We brengen weer een tjerketjenst vanuit de verbindingstjerke in de Westerrijn. Tegen dank dat zij weer als gastheer optreden willen. En dat wij voor jou alweer deze tjenst bij u thuis brengen kunnen. Voorgangster in deze tjenst is Hilde Graafland van Ternaat. Een bijzonder verhaal. Ze is onlangs beroepen in deze gemeente. Maar terug de coronacrisis had ze eigenlijk nog net echt de kans om met iedereen persoonlijk kennis te maken. Mooie manier in ieder geval vanuit de gemeente van Hilde om op deze manier ook al kennis te maken. En ik mij in heel Maartens Friesland. Dus hiet haar ik van harte welkom op deze manier. De zang is deze morgen van Yvonne Veenstra en zij wordt begeleid door Johan Boeijenga. Hij speelt op het orgel en de piano. En ook Petra Hiemstra is er. Zij bespeelt de fluit in deze tjenst. De collecte van deze tjerketjenst gaat weer via onze site, de digitale collectesite kerkcollecte.com en ook via het bankrekeningnummer van de protestantse gemeente van de Westerrijn. Je had de informatie correct al voorbij komen zien en ook tijdens de tjenst zie je daar nog extra op wezen worden. De collecte gaat naar het corona-noodhulpfonds van ZOA. Verderop in de tjenst zal Hilde daar nog iets meer over vertellen wat dit fonds doet. Maar deze collecte mag ik namens RTV NOF nou in ieder geval al van harte bio aanbevelen. Namens alle vrijwilligers die hier binnen om jou deze tjenst te brengen, wens ik jou een hele noffelijke, maar vooral gezegende tjerketjenst daar.